What's up guys, it's your boy in the back with another one, it's Lasan. And it's Aaron. So today we're doing a reaction video on upcoming rapper. I wouldn't say upcoming, but he is currently doing some shit on his own, to put it like that though. Yo. Yeah, so the song's name is Hopeless and the artist's name is Hunter Pip. So yeah, what's something to say? Please support us on YouTube and on TikTok. There's this upcoming reaction people and this is our podcast, you guys. So please help us, me gustas to see the top, top. And FYI, for your information, like, and we're not just a podcast. Yes, we are official like a podcast, but we do basically more than one thing. So we do reaction videos, we do challenges, but you just have to stay in tune for that. So Please, yeah. guys. So guys, we're going to react on this upcoming rapper, as he says. So ons gaan letterlijk brutal is aan ons. Yan voor zijn schoen, although we gaan ernstig op die video gaan. Want ons kan niet over die fake bestaan ze. Want ja, so we gaan in die video kijken. Producers, can you play it? Like die intro, Ik hoor een intro. Nice, so hij is die mensen waar de video geschiet het. Oh, no, nice. Posa! Het is soms naam Hopeless. Songs naam is Hopeless, ja. Maar nee, sorry. Dan was hij leuk Hopeless. Ja, Het is iets om te zeggen. nee, die naam is die. Hoe kan je een muziekvideo zo beginnen? Blur. Oh, ik heb net eigenlijk gezegd, like... Zij kan misschien, to be honest, zij kan misschien deze mooie scene gecreëerd. Ik zie nou, hij is beter, staan ze. Maar een mooi achtergrond staan je guys. Ik weet niet waar hij zijn is of wat. Ik had elke gelinde huisjes. Oh, you know how rappers be these days, they rent someone else's apartment or house mee, bro. Dat is fijn, dat is allemaal deze dat doen. Ik weet. So, go with it. Back on the fucking track. Poos. Even nog net hij gezegd het niet, bro. Cousin, ik weet niet of je kan me verhalen of iets. Hij beluistert te veel, zij kan niet, hij moet eruit gebluiten. En like, hij komt met die werken mee, bro. Dat gaat het niet. Guys, support zo Uno. Ja, San, ik denk die. Hoeveel views is hij man? Ja, is dat ik weet die production, kijk waar zo. 3300. Nee? Dus, ja, 3003, nee, 3300 is 3.3. Kennen die andere twee Maar getallen? 3300. Zo basis, ja. En zo zullen aanwijzen, no? Als 5 jaar geleden. Yo, zo, hij was toen nog in die toen. Hij was nog in het Zara in, om het zo te zeggen. Nee, hij zit niet Zara niet. Zara is toen nog 16. Staan ze. Maak het 10 jaar geleden, is toen nog 16. 10 jaar, ja, 10 jaar, maar. Hij zit Zara, maar die is toen nog in. Ga voer. Waarom pose zo? Wat is het te zeggen van die phone? Is dankzij hij kijk, volgens hij zien, no? Zal zij zeggen, pas hij mee volgens die thema, die kleren in die phone. Die phone. Nee, is wat? Die color is ook uit, nou? Die danknaam is die, hij kan niet die phone een andere way maken en net zo'n beetje op, like een, zoals, niet belang, like een unblind. Staan ze, laat het een beetje see-through gaan. Amos ze transition. Transition, ja. No way, nee. Wie is dat? Back on the fucking track. Maar staan ze ontieven. Reed dit! Hoe is die? Poos. Au! Hoe kom is deze daar zijn rapper zo uitbij? Staan ze. Die is plain and simple. En zij, oké, ik denk ik weet, dat is om audience te trekken. Dat is om mensen ze aan de achter te trekken. Maar om zo te staan, met de ontie, een bloedrooi ontie. Awa, hij zoekt aan het ding aan mee, bro. Kijk je, die rappers al basis zwart of aan de kale gebruik, maar niet gooi niet meer, bro, van alle kleren. Voor mij, als dat niet is, als hij met een zwart ontie staan. Oh, Als maar like... redbit, staan ze. Maar onder is redbit toe, als een begin. Allemaal deze, als een begin, ja. Ga uit staan ze. Maar als ik al blijf, is het Zabaru niet. Zabaru. Zabaru. Wat is Zabaru weer? Die goed waar ons gedraaid is goed geraakt. Waarom zij een aard? Zabaru.
Maar ja. All of my problems are mine. All of these. Cousin. Okay guys, Oh, we yeah. are going to try to be on our best behavior. We are going to try to be on our best behavior. We're just honest now, but we're still being respectful though. We remember, in the end of the day, we are reacting and we're just giving our honest opinion. Like, we are not gonna give lies about the song like this. This is how we feel like. Me gusta ya, play on. All of my problems are mine. And then you wonder where my pain went. All of these drugs that I'm taking. Baby, I thought that you gon' save me. But did I pray that you hate it? You said afraid that I didn't make it. What? I What was can't that? wait for the fight. Oh, wat het changes hij? Wat? Eigenlijk baie zwaar zeg. Maar, kijk, ik had dat 9 to 5 is. Maar, wie is dat? Oh, zo, apa sing ik een number zie. Ah! Ja, Nee, kijk, waarom, dan is die, nee. Like, het is heel goed waar aan zingen begin. Wat ik wil, to be honest guys in viewers. Wat ik wil. Kijk, je één ding, Wat ik wil. kijk, die ding is daar, maar als ik nou met een banger aankom, zoals ik verstaan, nou, dat zie ik nou die chorus die. Ze moest altijd die chorus, dan kom je verse, maar, like, die eerste lijn kan ik daarom klimmen, I have a problem, like, Wauw. Kan je horen wat anders zie? waar de eerste lijn kan ik work, maar niet die andere drie, I have a problem, I have a work. Oh, die Worry, I'm gonna say, I have a problem. I'm gonna say, hij is liever zijn problemen, like, I have my problems. Oké, waarom post? Hoe kan je liever zo'n probleem? Hij is wat ik voor jou nog wel gaan verraden. Nou, Guys, die ding is nou, dat kijk je, zover naar die song, ik hoor in transition, die intro, die mensen waar die video gemaakt hebben, zou dat wij mensen, maar die man moet niet zijn woorden meer uitbreiden. kan je like als ik weet om autotune te gebruiken, maar moet je die Oh, overdoen. Unless zij het gemasterd het. Staan guys. Ik wil zeggen, some people want to To be sing. like the baby en alle klomp. De klomp autotune en zeker wat, nee, me gusta. Wie zij is een unieke persoon, wie zij is ja. Wie zij. Verstaan je? I say, play on. Bedrag. And then you wonder where my pain went. All of these drugs that I'm taking. Baby, I thought that you gon' save me. But did I pray that you hate it? You said afraid that I came a long way from the pavement. I really thought that you gon' save me. Wat zei? Wat ik zie als dit, Wait, je moet laten krijgen, maar je nummer 1 en nummer 2 gelijk mee, waarom? Oké, wie is rustig man, Dan weer. Waar is dat nog eens? Wow. Waarom post? Als je op het einde nog gehoord, nou? Van die chorus. En man zei, baby, I thought that you can save me. Zo, zij verwacht een vrouw moet voor jou redden. Nou, kijk je, dat is die ding, nou? Als een artist. Jouw song is gebaseerd op je titels, en je moet zo bij hem focussen dan, niet? So, die man praat van twee different dingen. Het kan dadelijk een hartbreak is, songs namens ons hopeless, no? Of het kan dadelijk volgens zijn eigen problemen is dat hij hopeless valt. Maar het klinkt ook, hij praat op twee different dingen, wat ook één topic, Passie. ja, like, wat? Ben je nou like een artist, nou? Dus zij ook is een artist. Als zij een topic kiest, nou? If you choose a topic, dan moet zij directly your emotions op het topic. Ja. Hoe kan je nu zeggen? Ze moet uitbreiden bij het Uitbreiden, topic. uitbreiden, Bij het topic, ja. Hopeless. Ik worry. Ik kan niet voor hem worry. Oké, maar daar gaat een bar over lijn inkomen. Ik wil hem het liefst om worry. Verstaan ze? Oké. Play on. Yeah, we all slide when them niggas acting crazy. We know them 4, 5 young niggas dying daily. Ooh, I cannot let you know. Ooh, I cannot let you know. I try you know. That flies make it never. Oh, dat zo. Ja. Ever weet. En wie ze niet kon bijzien. En wie ze bijzien is die risky. Maar dan lijkt allemaal eens gedragen, zo.
allemaal naar Ruga, soos ek gesê. Maar, away, Daar is nog props, daar is... Hoe kan je zeggen, background staan wat gebeur, staan je? maar kijk hier, wat ik voor laatst keer ook gezegd, op het einde van de dag ga je audience ernstig op wat ze in de video heet. So dat is como moet ze kiezen wat ze in de video wil heet en wat ze zeggen. Die man praat hier van 4-5's. Weet je wat ze 4-5? Een 4-5 is een gun. Zij heeft 4-5's. Broeder, jij moet ik weten. Daar kan je liegen, daar kan je de waarheid praten. Mijn naam is die. Hij is een upcoming rapper, nou. Ik expect die rapper moet al klaar wordt praten als een upcoming rapper. Nou, dat is wat ik kan verstaan niet. Staan ze. Want er is een kloon mensen wat dat doen niet buiten. Verstaan ze? No. Zij rappen goed wat ze niet heeft. Als je beter and maybe in the upcoming future zal ze die goed heten. Verstaan ze? Waarom ze gaan praten? Waarom ze praten? Maar mijn redenatie is die. Hoekom raak mannen wat vals zo goed verspreid, vinder famous als mannen wat recht goed verspreid? Hij is een goed de lijn, hij is een goed gap tussen hij toe iets mee wil. Maar ik moet zeggen, ik zal even staan hoe dat heet, verstaan je? Ik luister ook maar niet muziek in een klomp goed, verstaan je? Dus ik zal even staan. Hij verstaan je, maar kijk hier, als hij het zo denkt, nou, als twee manieren hoe ze het kan doen, nou. Volgens zij delusionality, als ik zeg, zij kan zo rap over dingen, wat maken bijvoorbeeld rap over karren, rap over mensen wat ik nog een politiek maak, die tegen hulle krijgen. 10 years in, 45 hours later. Nou krijgen ze alles waar ze gerap wordt, nou, qua is die eerste ene keer. Tweede ene is die, zij rap over guns en zij rap over mensen wat dood maken. Nou gaan sporen mensen bij jou op, maar je vindt hulle uit jou ma als een kerkzuster. En zij loopt elke zondag kerk, en zij is bekeerd. Nou, verstaan ze? Daar is social media ook die mensen voelen. Verstaan ze? Zij kan maken, dus dat is wat ik veel laatst zei, wie zij levens door jezelf. Verstaan je? Zo, als je nodig om te fight. Dus nou, net maar met mensen praten op alcohol. Hij was zo als je nodig om te fighten. Wie is reëel met die mensen? Wie is honest? Verstaan ze? Ik weet, maar ik weet wel ze niet houden, want ze weet die views gaan niet hij like of zo niet verstaan je. Verstaan. Zo, dat is ook meestal die rappers, maar rap liever toch goed als wat hulle wil graag wil of graag wil doen. Verstaan ze? Ja. Weet dat shit. Why can I let you know? I had to let you know. I try, you know. That flies make it memorable. Say you don't fuck with me, so I know what it was. So I just focus on myself and all these drugs. And how the fuck can you say I ain't show you love? I saw you fucked up my trust with that shit you done. You fuck with that nigga, it's all good. Posa. Myself and all these drugs. And how the fuck can you say I ain't show you love? I saw you fucked up my trust with that shit you done. You fuck. Waarom was hij een eetloop? Ik weet wel, eetloop is die man zegt, sorry wat die rapper, no? Maar dat is ook ik in die manier eet op goed, verstaan je guys? Wait. Waarom? I don't know what say man me bro. So I'm just focus on myself and all these drugs. Nou, het zijn niet hopeless, maar zij focussen op eigen dingen. Maar hij zingt. What? And I let you go. What? Says what? Play that shit, Dick. This is only. I saw you fucked up my trust with that shit you done. You fuck with that nigga, it's okay. Sometimes I wish that you would call me. Come find out by you and that's a long way. And I hope that nigga know the long way. Slick. And then you. Slick! Ik zal maar even Slick! Waarom? Die moet een gangster. Kijk niet, zij weet bij rappers is bij deceiving. How do you mean by that? Sometimes rappers have a way of planting something in a person's head that isn't actually true about yourself. Bijvoorbeeld, zij kan wel een image van jezelf scheppen als een artist, maar daar gaat het is zo'n visie. Maar bijvoorbeeld, zoals ik nu net gezegd heb, no? Zij maakt een song, zij zegt van mij, zij is een serial killer. Nou krijg ik voor jou niet pad, ik wat bijvoorbeeld een nummer over gangster is, no? Nou krijg ik voor jou vol, maar zij eraan niet guns, wat zij gezegd in jouw video's, wat zij eraan. Dus ze zaken lijkt die ik zo alleen, ze vat basis als mensen wat nummers is waar het zou, om het zo te zeggen.
soos hulle kan baie deceiving sometimes wees. Verstaan ze? So ja, nie begon. Play on. Sometimes I wish that you would call, babe. Come find a payment that's a long way. And I hope that nigga know the long way. Slick, all of my problems, you blame me. And then you wonder where my pain went. Is allemaal zo'n zorgen gezien, mijn bro. Etta! Oh, kan je voelen? Hij kan niks en hij kopje ook. Hij kan een leer kopje darkers. Ja, als altijd niet. Sometimes, but sometimes not. Maar. Relax! Relax! Play on. Play All over. of my problems, you blame me. And then you wonder where my pain went. All of these drugs that I'm taking. Baby, I thought that you gon' save me. But did I pray that you hate it? You said afraid that I didn't made it. I came a long way from the pavement. I really thought that you gon' save me. Ga weer terug. Ja. Zien ze, dat is het dan. Die mannen weten hoe om hulle woorde achter elkaar te krijgen. Weet je wat is een pavement? Ja, Wat is een pavement? dat is bij te krijgen. Een pavement is moest hij wat ze langs de polo krijgt dan niet? Ja. Nou wat praat die man achter mijn longen om de pavement? Wat? Oh, zijn we nog mooi dan? En de woorden schat. Nee, die actual ding wat ze voor mij wil zeggen is, daar gaat hulle aan een definitie af. Definitie, ja. Woorden schat moest. Hij is mij voor. Play on. But did I pray that you hate it? You said afraid that I didn't made it. I came a long way from the pavement. I really thought that you gon' save me. Maar ik like ze beat. Zo, hij is zo'n zekere dingen, nou wat ik raak gezien en wat zij raak gezien heeft, nou. Er een klomp dingen gezien. Kijk je. Ja, we nou zeggen. Heb je dus je beter? Als hij beter, ja. Staan ze. Zo. Als ik dat zie is. Het lees die oudste viewers. De oudste views Op de einde van die dag gaat het niet over hoe die video's te zien. Het gaat over zijn viewers. Het gaan onze views zijn, jouw views determine bij jou. Play the trailer. Wat? But guys, thank you for watching our channel. Hope you guys can support us on TikTok and YouTube and stay tuned and peace.